Welkom terug, dames en heren, op de hengstenkeuring van de Koninklijke Vereniging Het Fries Paardenstamboek, waar we zo dadelijk het programma vervolgen. De leden van de jury gaan hun positie weer innemen in de keuringsbaan. En wij gaan naar de presentatie van de tweede groep hengsten. Die zijn aangewezen voor het Centraal Onderzoek later dit jaar in september. Eerste groep hebben we voor de pauze gehad. Door dezelfde procedure. Hengsten komen binnen, stappen een keer rond gezamenlijk en dan zal de heer Harry Draaier de toelichting geven. Daarna gaan we ze opstellen. Komen de fokkers, eigenaren in de baan om gehuldigd te worden. Dan verlaten ze in stap de piste en komen ze allemaal één voor één nog een keer in draf terug. Meneer de ringmeester, het is zover. De tweede groep hengsten mag in de baan verschijnen. Harry Draaier, Frank Jespers en Heike van der Meulen, de jury bij de jonge hengsten. Hengsten allemaal omschreven in de catalogus. Wilt u het nog eens een keer nalezen, dames en heren, kunt u het daar allemaal terugvinden. Hele mooie eerste groep gepresenteerd daar straks. En nu het tweede gedeelte. Totaal, ik heb het vanmorgen al gezegd, 28 hengsten dit jaar uitgenodigd voor het Centraal Onderzoek. Nou, de tribunes zitten weer helemaal vol. Wat een belangstelling was er voor deze hengstenkeuring. Laatste dag alweer. Afgelopen donderdag begonnen. 2 keer die succesvolle avond, de Frisian Proms. Gisteravond totaal uitverkocht. Vandaag de slotdag van de hengstenkeuring. Hengsten staan gereed en daar komen ze binnen. Popke van het team, Zon van Torben Maalbeert, gevangen bij J. Hiemstra, Elslo, de heer Kleinstra in Groningen. 173, Jimmy van de Kadiek, van Torben Maal Erik, gevangen in bezit van Haan de Boer, Sint-Johannesga, Rob van de Demhorstevels, de 176, loopt hier aan mij voorbij. Zoon van Challe Maal Jant. In bezit en gevangen door de Demhorstevels in Milo. 180, Steffert van het Wilbroek. Challe Maalbeert van bij Hermeus aangenomen. Eigenaar L.E.J. van der Waard in Tiel. 185, Rutger van Oosterburg. Zoon van Challe Maalfritsen aan de hoek in de Rastencompagnie de Fokker. Aan de Okma, eigenaar. 189, Rampet van Egypte. Jalbert Maal Anton. Eigenaar en Bartholomeus in Twijzel. Dan de nummer 192, Patser van de Terpen. Zoon van Jalbert Maal Rindert. Vakeigenaar R.J. Rienstra in Kommels. 199 zien we binnen. Dat is Rijn van Hilberalti. Zoon van Ulrik Maal Ilke. De Fokker B. Veldhuis in Putten. De eigenaar van Dorenschiedam. Salari in Oostvoorne. Nummer 202, Sander van het Solis, zoon van Ulrik Maal Dortsen. Van BH Aartsgooisen in Helchteren. En de eigenaar T. Volmer in Lunteren. Dan de nummer 216, Riekman J.A. is van Wiemer, Maal Hartse. Fokker-eigenaar familie Aage Okkema J. Vriend in Sieverswoude. Nummer 246, Riemer van het Skaar, zoon van Alwin Maal Dortsen, F. de Jong, de Fokker en eigenaar. 247, Romke van Biedeveld, zoon van Alwin Maal Adel, H. Barsner, Biedeveld Fokker, eigenaar stal Chardon, Jarwert. 249, Senior van Harmke, zoon van Alwin Maal Sape,
Gefokt bij de Hommershoeving gaan we de Dembro-stables, Milo, eigenaren. En de laatste Robijn O, nummer 251, de Alwin Maalbeert. Gefokt bij J. Oosterlo en A. Bakker in Wintelte. En de eigenaren G. van den Berg en Hestegaarden. En dat waren de hengsten, dames en heren, nu toegelicht door de voorzitter van de jury, Harry Draaier. Ja, dankjewel Bert. Ja, dames en heren, onze tweede groep. Dan beginnen we bij nummer 160, Popke van Team. Torben Beert Anton, mooie hengst, veel persoonlijkheid, een echte kerel hebben we gisteren gezegd, die goed kan stappen. De draf is ook ruim voldoende met veel lichaamsschud erbij, kan misschien iets meer bergop. In de galop was goed. Dan komt uit de tweede premie Mary van Beert. Hengst heeft hoge fokwaarde, of tenminste goede fokwaarde van 106, met een mooie sportindex erbij. En ook voor deze hengst zien we zijn ontwikkeling in het verrichtingstraject met veel belangstelling tegemoet. Gefeliciteerd! Dan komen we nu bij nummer 173. Torben, Erik, Heerke en Hanna Kobus. Een zeer aansprekende hengst. Kan misschien iets langer gelijnd zijn, maar een hele jeugdige opdruk met een prachtig mooie voorhand erin. Heel evenredig ook gebouwd. Heeft veel kwaliteit in het beenwerk. Hij kan misschien iets meer lossigheid tonen, maar heeft steeds een aansprekende verrichting laten zien. En met name ook aan de hand toont hij een mooie houding. De moeder is stamboek, maar wel sportpreferent. Dus fokt goed. De grootmoeder van Heerke is ster, preferent en een prestatiemerk. Dus dat zit wel goed in die lijn. De hengst heeft ook ruim voldoende fokwaarde met een mooie sportindex erbij. De overgrootmoeders bezitten 3 preferente prestatiemerries met goede IBO's. We hebben de hengst met name ook interessant, of voor ons was de hengst met name ook interessant vanwege zijn lage verwantschap. Nou, met zijn mooie fokwaarde erbij en zijn ruim voldoende sportindex willen we hem graag uitproberen in het verrichtingstraject. Gefeliciteerd! Dan komen we nummer 176, groep van de Dembro Stables. Dat is een Tjalle Gjal, Teunis, daarna Nicole. Ook een heel mooi paard. Veel rasuittrekker, grote persoonlijkheid, mooi lang gelijnd. De hengst stapt goed, kan het draf misschien iets sneller ondertreden, maar hij vertrekt wel altijd op de juiste manier. Heeft een goede galop getoond in de kooi, dus dat zit wel goed. Aan de hand toont de hengst ook heel veel houding. Hij komt uit een tweede premiemerrie van Gjalt die nog erg jong is. Grootmoeder is een eerste premiemerrie van Teunis. Die alweer 3 merries heeft, waarvan 1 sportmerrie. 3 sterrenwinnaars. De hengst heeft een mooie fokwaarde van 106. Sportindex is jammer genoeg nog niet aanwezig. Maar gezien de hengst, zijn persoonlijkheid, zijn ruim voldoende fokwaarde, willen we deze hengst graag uitproberen. En we hopen dat hij dat op een overtuigende manier kan doen. Gefeliciteerd! En dan komen we nu bij Stefan van Wilbroek, een Tjalle, Beert, Remmelt en daarna Naam. Ook een hengst die heel mooi in het model staat, correct van bouw is met een mooie jeugdige opdruk. Hoofd kan misschien iets aansprekender. Heeft een voldoende stap. De draf als in de kooi heel goed met heel veel souplesse. De hengst komt uit de Sport Pro Merrie van Beert en die heeft alweer 2 nakomelingen die sterk zijn, dan betrekkelijk op jonge merrie. Komt van oorsprong uit de stam met de Namke-stam van Willem Voek van der Velde. Gezien de goede fokwaarde van de hengst proberen we ook deze hengst graag uit. Gefeliciteerd! Dan komen we bij nummer 185, Rutbe van Oostenburg, een Tjalle, Fritse, daarna Heinze en Jildert. Deze hengst heeft met name in daarachter heel veel indruk gemaakt. Is mooi gebouwd, heeft heel veel jeugduitstraling met een mooi aansprekend model. Aan de hand
toonde hij heel veel houding. Met een hele mooie manier van draven, de best achter gebruiken. Ook een hele goede galop. Er is vaak wel wat last van spanning en dat was ook gistermiddag wel te merken. De jongen, de nog betrekkelijke jonge moeder, heeft 2 sterren van de 5 nakomelingen. Overgrootmoeder die verjilderd is een preveremte merrie. Deze hengst heeft mooie hoge fokwaarden, sportindex die ruim voldoende is. Vandaar dat we deze hengst graag meenemen om die uit te proberen. Gefeliciteerd! Nummer 189, Redmat van Egypte. Dus een Tjalbert, Anton en daarna Mark. Een hengst met een fraaie voorhand. Ook dit hoofd kan misschien iets spreken, maar het heeft wel veel rasuitdrukking. Het is een imponerend paard, met een heel vaderpaard hebben wij erbij gezegd. Het paard stapt best. Het is misschien niet heel spectaculair zijn manier van bewegen, maar wel heel functioneel. Het zou iets gesloten kunnen zijn. Maar hij maakt daarin wel houding en heeft een mooi lichaamsgebruik. Goed lichaamsgebruik moet ik zeggen. Hij komt uit de tweede premie van Anton. Heeft een mooie fokwaarde, met een ruim voldoende fokwaarde. En een sportindex die vrij hoog is. En we willen hem daarom ook graag uitproberen. Gefeliciteerd. Op nummer 192. Patser van de Term. Tjalbert Rindert Jacob. Ook een hengst die fraai in het model staat, veel ras en heel correct van bouw. Hij stapt vlot met voldoende activiteit. Met name in de kooi heeft hij zich steeds heel goed gepresenteerd. Zou misschien wel iets meer oprichting gaan laten zien. De fokwaarde zou misschien iets sterker kunnen, maar de hengst die heeft wel een hele mooie sportindex, een vrij hoge sportindex. De moeder heeft ook een mooie IBOP van 77 punten. Overgrootmoeder is model preferent en ook daar zit weer een preferente merrie voor. De volle broer, klasse van de Terpen, is in 214 verrichtingsonderzoek geweest en die presenteert het nu goed in de sport. Nou, gezien zijn sportindex willen we deze hengst, en ook het fraaie model van deze hengst, willen we deze hengst graag uitproberen. Gefeliciteerd! We komen nu bij Sander van het Zonnes, Ulderik, Doits en Feitse. Oh nee, sorry. Ja. Het is 199. Rijn van Hilbaralti, de Ulderik Ilke, jullie is het. Een hele fraaie, aansprekende hengst met een prachtig model. Een hengst ook met heel veel jeugduitstraling. Hij was tijdens de presentatie gisteren wat gespannen. Maar in de kooi had hij al heel veel indruk gemaakt door zijn manier van bewegen. Hengst heeft een hele mooie fokwaarde van 105 met een mooie sportindex erachter. Dus dat is ook goed. Grootmoeder van Jurien is model preferent. Daar zit weer 2 preferente merries, stermerries voor. Het is de derde zoon van de moeder die naar het verrichtingstraject gaat. En misschien gaat hij nu zijn broers overtreffen. Gefeliciteerd! Nu Sander van het Zonnes, de Ulderik Doits en Feitse. Ook een hele sierlijke hengst, die heel goed gemodelleerd is. Ook heel veel, ja, we zeggen dan wel wat onderling, zeggen we een mooie bloedopdruk. Had de vorige hengst ook, bij deze ook weer. Hij presenteerde zich ook heel goed, zowel in de kooi als in de hand. Bergop, wat opviel was ook dat hij erin heel mooi kon schakelen. Aan de hand toont hij ook heel veel balans. Dan zou hij achter misschien iets meer kunnen doortreden. Hij komt uit de eerste premiemerrie van Doits. Daarvoor zitten weer 3 preferente merries, waarvan de overgrootmoeder zelf modelpreferent is. De hengst Diemer komt uit deze stam en dan hebben wij het over de Brouwerstam. Mooie fokwaarde, ruim voldoende sportindex. Hij moet het nu maar waarmaken in het verrichtingsonderzoek. Gefeliciteerd!
Rietman, de Wiemer Heitse en dan Nikle Tjalling. Een hele degelijke hengst. Zou misschien iets meer luxueus uitstraling kunnen hebben, maar wel goed in het model. De mooie bovenlijn, ruim voldoende lang gelijnd. Hij is misschien iets gezonken in het middenstuk, maar daar staat weer tegenover dat hij een sterke aansluiting, sterke lendenpartij heeft. En dat heb ik al eens eerder gezegd, dat zien we graag. Hengst toont in draf ook heel veel schoudervrijheid. Hij kan uit de stam, de hengst Ilke uit vandaan komt, zit preferente merrie achter en nog een sterk preferente prestatie in de lijn. Fokwaardig zou misschien iets sterker kunnen, maar we proberen hem graag uit, want in de stam zitten wel een aantal merries met goede e-bops. En een broer van uit dezelfde stam die loopt nu Grand Prix in Australië, in Afrika. Gefeliciteerd! D46, Riemer van Skar, een Alven Duitse naam, ook een hengst die een opvallend mooi model heeft, ruim gelijnd, hij stapt ook met voldoende ruimte, de draf zou hij misschien iets meer kunnen aantreden, maar heeft wel een hele mooie techniek van bewegen, hij mist nog een beetje de kracht. Hengst heeft een betrekkelijk lage verwantschap van 60,7, omdat hij een moeder heeft, een hele lage verwantschap van 50,5 procent. Dus dat hebben we ook meegenomen. Maar er zit ook weer 3 preferente merries in, waarvan 1 modelpreferent, dus predicaatrijke familie. Fokwaarde is dan ook mooi, goed van 106. Valken komt uit deze lijn vandaan. We willen hem graag de kans geven om een overtuigende verrichting naast te leggen. Aansprekend type hengst. Gefeliciteerd. Onder nummer 247, Romke van Bieleveld, de Alven Adel Valkenjarig. Een hele fraaie hengst die heel veel hardheid uitstraalt, heel veel jeugd toont. Hengst valt op met een mooie, sterke lendenpartij. Heeft zich altijd goed gepresenteerd, zowel in draf als in de galop. Hengst maakt dan ook heel veel front. De fokkerij is voldoende. Het zal misschien met de vadersachtergrond iets sterker kunnen, maar voor ons was het in elk geval voldoende met een fokwaarde van 105. Grootmoeder heeft daarnaast nog wel een mooie e-bob van 75 punten en daarnaast nog van 81 punten en ook nog een van 81 punten op haar naam staan. Gezien het mooie model, de hardheid van de hengst en de voldoende fokwaarde proberen wij hem graag uit. Gefeliciteerd. Nummer 249, Senor van Harpke, een Alven Sape Anne Valken, een heel mooi type hengst, lang gelijnd, mooie jeugdige opdruk, met name aansprekende in het model wat de lange lijnen betreft. Hengst die beweging ook heel veel houding toont. Zou misschien een beetje strak in de bovenlijn, maar verder beweegt hij goed. Met name de hand maakt hij zich heel mooi. Paard, hengst toont er ook heel veel schoudervrijheid. Hij komt uit het model preferente, goed fokkende merrie van Sapen, die een hele hoge e-pop heeft van 83 punten. Fokwaarde voor deze hengst is op 106. We proberen hem graag uit. Gefeliciteerd. Ja, dames en heren, dan is het nu de laatste hengst van deze groep. 251 Robin Oom, de Alven Beert, Nikle en daarna Ritske, dus daar zijn we wel heel erg terug in de geschiedenis. Dit is de hengst met de hoogste fokwaarde van de hele groep hengsten. Het is een heel mooi type, goed model, fraaie hengst. Dit is ook zowel in Drachten als in Leeuwarden heel goed gepresenteerd. Zeer sterk ook, veel lichaamsgebruik en een goede houding. Stam komt ook heel veel preferent bloed voor met een aantal modellen die hele goede e-bops hebben afgelegd. Ondanks dat zit er nog geen sporttekst omdat het niet van de andere kant komt, maar gezien de e-bops, gezien de goede fokken, de staan waar die uitkomt, proberen wij deze graag uit. Gefeliciteerd.
Dames en heren, dit was onze presentatie van de jonge hengsten. Dus nu aan de eigenaar om zo goed te managen en naar de instructiedagen te brengen, zodat we ze allemaal terug kunnen zien in september in het verrichtingsonderzoek. Ik wil ook even van de gelegenheid gebruik maken dat ik mijn medejuryleden bedank voor de samenwerking die we met elkaar gehad hebben en met name aan Heike. Heike heeft Jaap Boersma vervangen in dit traject. Jaap neemt het straks weer over, maar we hebben het op een goede manier gedaan en bedankt voor jouw inbreng en jouw collegialiteit. Heike, bedankt. Gaan de hengsten opstellen, dames en heren. Dezelfde procedure als bij de voorgaande groep. En dat betekent dat de fokkers, eigenaren zich zo dadelijk bij hun hengst mogen opstellen. Dit is uw moment. Ver gekomen vanuit die hele groep, grote groep jonge hengsten in Drachten in november, december. Uiteindelijk 61 door naar de tweede bezichtiging. Daarvan 33 door naar de derde bezichtiging en 28 hengsten aangewezen voor het centraal onderzoek. Hengsten worden opgesteld, dus dadelijk worden de bloemen overhandigd, de linten aangehangen. Dan mogen de fokkers, eigenaren, de piste binnenkomen, zodat onze fotografen mooie plaatjes kunnen maken. Altijd een bijzonder moment, dames en heren, een moment waar je trots op mag zijn als fokker-eigenaar. Peter Bezuinen, Detlef Elling, tegenwoordig bestuur in deze. Zijn linten dames erbij. Fokkers-eigenaren komen binnen. We beginnen met 160. Zoon van Torben Maalbeert, de fok bij Hiemstra, Elslo. En de heer Kleinstra in Groningen is de eigenaar. Familie is meegekomen. Grote groep hier bij Popke van het Hiem. Mooi. Blije gezichten, bloemen erbij en felicitaties van de bestuursleden. Daarna start de nummer 173, Jimmy van de Kadiek, Torben Maal Erik, H. de Boer in Sint-Johannesga is en de fokker en de eigenaar. 176, daarnaast Rob van de Demro-Stebels, zoon van Tjalle Maal Gjalt, bij de Demro-Stebels ook gefokt en nog altijd eigenaren. Ze hebben hier super gedaan, de Demro-Stebels in Milo, bij de jonge hengsten. Het hele team staat erbij, wordt in de bloemen gezet. Lach op het gezicht. ...180... Steffert van het Wilbroek. Zoon van Tjalle Maalbeert Ermeers in Arendonk, de fokker. De hengst in bezit van L.E.J. van de Vaart in Tiel. Gaan we naar Rutmer van Oosterburg, nummer 185. Zoon van Tjalle Fritse A. de Hoek, Drasten Compagnie, de fokker. Eigenaar Age Okkema, Siegerswoude. Redbed van Egypte, nummer 189. Zoon van Tjalbert Maal Anton. Fokkereigenaar en Bartholomeus in Twijzel. 192 Patser van de Terpen. Daar zijn de fotografen nu. Zoon van Tjalbert Maal Rindert, R.J. Rienstra Bommels en fokker eigenaar. Proficiat. Dan 199 Rijn van Hilberalti.
De Uldrik maal Ilke, gefokt bij B. Veldhuizen in Putten. En in bezit van Van Doorn, Schiedam en Salari in Oost-Voorne. Daarnaast 202 Sander van het Sonnes, de Uldrik maal Dartsen, H. Aarts Gorrissen, Helchteren, Fokker, Tom Volmer, Lunteren, eigenaar. Kijksestrade. 216 Rikman J.A. Wiemer Malhartse van de familie A. Galkema en J. Vriend, de Fokkers en eigenaren. Gaan we naar 246 Riemer van het Schaar, zoon van Alwin Maldortsen, F. de Jong, Katdijk, Fokker, eigenaar. 247 daarnaast Romke van Bielefeld, zoon van Alwin Maal Adel, de H. Barstar, Bielefeld, de Fokstal, Chardon, Jorbert, eigenaar. 249 Senior van Harmke, zoon van Alwin Maal Sape, de Hommershoeve, Gameren, de Fokker, de Demo Stables, Milo ook hier, eigenaren. En Robijn O, nummer 251, aan het slot van deze rij. Zoon van Alwin Maal Beert, Fokkers J. Oosterlo en A. Bakker in Wittelte en eigenaren Van den Berg in Erp en Hestegaarde, Beek en Dom. Fulfill my grand design, see all my stars align. This is the moment, my final turn. Destiny beckon, I never reckon second back. I won't look down, I must not fall. This is the moment, the greatest moment. Dit is de moment. Hulde van de juryleden, de bestuursleden. De lintendames die zien erop toe dat alles weer perfect verloopt. Dat doen ze al met heel veel inzet, veel plezier en zeer veel ervaring. En dan is het tijd om aan de Fokkers eigenaar te vragen om de baan langzamerhand weer te verlaten. Proficiat Fokkers eigenaar, ik denk dat we de hengsten in stap de baan laten verlaten. Dan komen ze zo dadelijk nog één ronde in draf terug. Strikt op volgorde. Mooie presentatie, dames en heren, van de hengsten. Die zijn aangewezen voor het Centraal Onderzoek van 2016. De tweede groep jonge hengsten. In het verleden deden we nu wel eens een ereronde. Maar er zijn er veel te veel voor in de baan. Er wordt niks. Lekker mooi even de tijd voor nemen. Even één voor één nog een keer in draf bekijken. En als u het mooi vindt, ja, dan laat u het vast alweer horen.
Dames en heren, nog één keer kunt u ze bewonderen. Prachtige collectie jonge hengsten. Noorderhout nummer 160, de Torbenmaal Beert. Torbenmaal Erik. ...176, Tjalle maal Jans. Tjalle maal Beert. Tjalle maal Fritsen. Jalbert maal Anton. Jalbert maal Rindert.
202. Uldrik maal Dortsen. ...216, Wiemer maal Hartse. ...246, Alwin maal Dortsen. ...247, Alwin maal Adel. ...249, Alwin maal Sape. ...251, Alwin maal Beert. Dank aan onze juryleden, dames en heren. Geef ze nog een applausje mee. Dat hebben ze verdiend. Harry Draaier, Frank Espers, Heike van der Meurden. Prachtige collectie.
Jonge hengsten, hengsten voor de toekomst. Ze worden getest later dit jaar in september. Ja, hengstenkeuring van de Koninklijke Vereniging Fries Paardenstamboom.